mensen, ik ben Sontje van Gebroeders Wolf. En dit is de 4e aflevering van Flashbacks. Vanavond zit ik met niemand minder dan Pugistic. Yes. Jullie kennen misschien wel van Kaliber. Pugistics. Kan je misschien zelf even uitleggen in het kort wie je bent? Nou, ik ben Pugistics. Ik ben de producer van Kaliber for Life. Ja man, dus ik ben een van die 3 boys van Kaliber. Ikzelf, daar gaan we. De meeste mensen hebben, of tot nu toe heb ik 5 foto's gehad van iedereen. Je hebt mij 3 foto's en 2 video's gestuurd. Ja. Dus ik denk dat we vanavond even een leuk gesprek gaan hebben. Om Zeker. alweer de eerste te beginnen. Het ziet er al een beetje grappig uit. Jullie zien het natuurlijk ook in beeld. Ja, Pugistics. Wat zien we hier? Ja, misschien is dit de kick-off van mijn Carrière? ja, entertainment carrière, Juist, zeg maar. ja. Dus daar was ik eigenlijk, volgens mij was ik 5 jaar of zo. En er was een carnavalfeest op school. Oké. En ja, nou goed. Mijn moeder die had het kostuum helemaal zelf gemaakt. Oké. Voor mij. Ja. Dus, maar dit is gewoon echt hilarisch gewoon. Kijk de rest van toen. Dit was in Nederland of Nee man, dit is gewoon op Curaçao. Curaçao? Oké. Dit is op Curaçao Ja. en dit is zeker 45 jaar geleden. Dat is geen grap. Dan weet je al ongeveer wat Dan die kan je weten hoe oud dan weet je al hoe het in elkaar zit. Ja, dus ik moest naar school Ja. met dit aan. En ik ben gewoon, weet je, van de aard ben ik gewoon een super rustige jongen. Juist. Dus dit was gewoon een hele happening voor mij, gewoon om dit aan te trekken om naar school te gaan. Snap je? Dus, maar ja, weet je, achteraf gezien, misschien was dit zeg maar de icebreaker om in de Juist, entertainment industrie te gaan. Moest je hierbij ook optreden of dat niet? Nou ja, we moesten gewoon, ze draaiden toen muziek en het was eigenlijk voor carnaval. Ja. En ja, toen moesten we gewoon met z'n allen, weet je, in de klas gewoon dansen en dat soort dingen. Dus, en ik ben niet van dat podium ding om je eerlijk te zeggen. Juist. Maar ja goed, ik moest dit aan, dus dat Ja, was, ja, ja. dit was het niet. Toen je eenmaal op school aankwam, dacht je van, ik zie er nog goed uit? Of was het juist andersom? Nou ja goed, weet je, eenmaal dat ik daar op school ben, dacht ik van, ja, ik kan niet anders. Ja. Dus ik heb dit gewoon gekregen van mijn moeder, klaar. Maar was er iemand die erger aan had dan jou? Of? Ja, tuurlijk, dit was Ja? gewoon, volgens mij heb ik een prijs gewonnen zelf. met dit. Oké. Dus volgens mij was dit het beste kostuum of zo, Oké. of whatever, Ja. snap je? Maar weet je, voor mij was het gewoon echt super eng gewoon om Juist, ja. zo naar school te gaan, snap je? Dus, maar ja goed, misschien was dat de kick-off, ik weet het niet. Ja, misschien is dat voor jou ook een angstoverwonnen moment of zo. Ja, precies. En dit is wat je gewoon, iedere keer dat je op het podium komt, moet je dat overwinnen. Juist, ja. Weet je, dus dat gaat, bij mij in ieder geval, gaat het nooit weg. Al weet je dat je gaat knallen, Juist. al weet je wat je moet doen op het podium, is er altijd een barrière. Dus van, hey, dit is spannend, Ja. weet je wel. En bij mij, het is tot de dag van vandaag gebleven. Maar als ik eenmaal 1 stap op het podium zet, dan is het gewoon, het is wat het is, laten we het doen, laten we er het beste van maken, weet je. Dus, En je moeder heeft zelf je kostuum designed eigenlijk. ja, Is dat iets wat ze eenmalig heeft gedaan of? ze heeft het eenmalig gedaan. En mijn moeder, mijn mom is geen nicer, helemaal niks. Hè. Ja. Dus mijn mom is gewoon een sportpersoon. Dus zij heeft gewoon super veel tijd Juist. en energie en liefde in gestoken. Ja, weet je, ik dacht van ja, oké, maar ik was gewoon bang om naar school te Ja, gaan. ja, zo, ja. hè. Ik was gewoon bang, ik dacht van, oh kijk die hoed zo groot, dit, ik weet precies. En ik dacht van, I know, weet je, want toen de tijd was het gewoon een witte polo en een blauwe korte broek klaar. Juist. Snap je wat ik bedoel? Ja. En dan kom je zo aan, dus,
En ik dacht van, maar eenmaal naar binnen, ja, oké, het is wat het is. Ja, iedereen is ook een beetje raar aangekleed. Maar gewoon het beste van. Dus, en ik heb gewoon een prijs gewonnen met het kostuum. Dat is ook dan weer het mooie daarvan, zeg maar. Ja. Maar mijn man zei tegen mij nooit meer, ik ga het nooit meer doen. Want ze heeft zoveel tijd tegengestoken, weet je, dus haar handen was helemaal met, behalve mijn gaatje met halen en dat soort dingen. Dus, ja. Dit was de eerste foto, Logistics. We gaan naar de eerste video. Dat is deze. Oké. Ik ga het nu niet afspelen, jij weet al wat er gebeurt hierin. Ja. Jullie krijgen natuurlijk ook een stukje te zien. En met de link erbij misschien weer het volledig afkijken. 3 minuten is het, 4 minuten bijna. Wat gebeurt er hierin, Logistics? Oké, dit is Kaliber. Ja. Net begonnen. We waren coming up. Of een stap voor coming up. Juist. Right? Ja. Welke jaar was dat? Ik weet het niet eens. Iets voor 2000. Voor 2000? Ja, zeker. Okay, ja. Zeker. En we waren eigenlijk een hip-hopgroep. Kaliber. Ja, klopt, dat weet ik nog. We waren een hip-hopgroep. Oké, nou, een van de guys die ons wilde helpen met een soort management en een beetje begeleiden, die zei tegen ons: luisteren, waarom gaan jullie gewoon geen muziek maken die zo cool. Nou, dan weten we al wat het is. Het is gewoon babbeling, dus dat was het begin daarvan. Ora me dá leca, pisa liber. Usa de nome dá leca, pisa liber, ca, liber, ca. Ora me dá leca, pisa liber, ca, liber, ca, ca, ca. Je moet dansen, lekker aan de rama dansen, je moet springen. Alles wat ze mogen lekker schreeuwen met die willen. Trill, allemaal die gaan schreeuwen. Zesso. Vamos, dit is voor alle Nederlanders hier. DJ Stanga. Alle Nederlanders. Voor iedereen. Oké. Laten die handen zien. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up. En we hadden een paar babbeling nummers gemaakt, maar we hadden het nooit zeg maar op grote podium. Iedereen wist van Kaliber, van toen de tijd. Ja. Weet je, er zijn een paar Antillianen die rappen, die zijn goed, of whatever, maar we hadden geen album, we hadden niks. Ja. En op een gegeven moment hebben we dan een kans gekregen, door dansen, hadden we een kans gekregen om op het podium te staan. Dus en toen de tijd in Rotterdam had je 2 grote podiums. Je had de main stage. Klopt. En daarachter had je dan die andere, Ja. soort urban stage. Ja. Ja, waar alles gebeurde wat niet mocht, zeg maar. Weet je? Dus wij stonden daar. En wij hadden altijd zoiets als groep van, waar, als wij een kans krijgen, ja, dan moeten we gewoon knallen. Ja. Ja. Dus we hadden geen geld, we hadden geen budget, we hadden niks, we hadden gewoon een paar studenten. Ja, dus we hebben gewoon al onze geld verzameld en we hebben danseressen geregeld en alles. En we dachten van, dit is het moment. En toen we op het podium kwamen, ja, natuurlijk stonden er duizenden Antillianen daar, heel Rotterdam en Amsterdam stonden daar. En iedereen hoorde van Kaliber en alles, maar om daar op het podium te staan en je ziet jouw mensen van, hey, eindelijk zijn deze boys hier, weet je wel. Dus dat was gewoon geweldig en de mensen gingen gewoon los. Dus voor mij was dat een hele mooie meetmoment van, hey, luister man, we zijn zo lang bezig. Er is nog niks gebeurd, maar we hebben wel een draagvlak, weet je wel. Dus dit was ook jullie eerste optreden? We hadden andere optredens. Ja. Voor dit hadden we andere optredens. We hadden hip-hop optredens. We hebben optreden bij feesten waar wij kwamen met grote Kalkani broeken en alles. En hip-hop gingen bassen. En mensen die kwamen gewoon microfoons afpakken van ons. Snap je? Dus we hadden wel onze optredens, maar dit was echt onze eerste grote optreden. Dat wij dan in ieder geval de massa konden addressen van luister, dit is Kaliber, dit zijn onze skills. Ja. En vanaf dit moment was het alleen maar upwards. Dus gewoon echt, we kregen gewoon andere optredens, dus echt in feesten.
En dat soort dingen. Weet je wel? Dus dit is gewoon een epic moment voor de groep en voor mij. Want dit was gewoon eigenlijk een bevestiging van het werk dat wij in ieder geval tot op dat moment hadden gedaan. Dus dat was gewoon echt... Wat gebeurde hierna? Dus na de optreden die dag? Nou ja, gelijk na het optreden was er een schietpartij. Minder leuk? Minder leuk, maar je kan op de video zien. Je kan, er gebeurde iets en je ziet iedereen zo kijken. Je kan op de video zien. Maar ja, anyway. Maar daarna, toen begonnen we optredens te krijgen. Dus we kregen meer optredens in Rotterdam, meer optredens in Dordrecht, in Amsterdam ook. Dus we kregen een paar gigs en op een gegeven moment kwam Kwaku ook erbij. Weet je wel, dus zo, zo begon het balletje te rollen, zeg maar. Van in zo'n kleine studentenkamertje, weet je wel, ideeën neerzetten op tape. Tot zeg maar het grote podium in supposedly een soort van commerciële ding. Dus we hebben onze mix gevonden, zeg maar, vanaf dit moment. En vanaf dit moment was het alleen maar babbeling en dat niet. Dus, nog steeds eigenlijk? Nog steeds, ja. We gaan naar de tweede foto. Dat is... Daar sta jij op. Oh nee, jullie staan er alle drie op, zie ik. Ja. Eigenlijk hoor die andere video, die ene van de... Die daarvoor, weet je niet? Oké. Ja. Gaan we dat doen. Hier, ja, jij mag gelijk praten. Ik zie een strand. Je ziet een strand en het gaat eigenlijk, als jij een pijltje gaat zetten op het zwembad, dat zou geweldig zijn. Oké, dit is Baia, strand van Baia. Ja. Wij waren aan het optreden. We hebben onze eerste album uitgebracht. We hadden onze tweede album uitgebracht. Ja. En wij hoorden dat wij soort van populair waren op Curaçao. Right? Juist. Natuurlijk wonen we in Nederland, dus ja, wij kunnen het toch niet meten. Weet je, als je hier bent dan... En toen was internet niet snel, dus je kan niet meten van hoe populair ben je of whatever. Dus ze hadden ons geboekt om hier op te treden. Dus wij kwamen aan en er was een schuimparty. Dus er was een schuimparty binnen en wij moesten optreden. Wij moesten 2 keer optreden. Dus dat was een ding van toen. Ze boeken ons en zeggen, ja, maar jullie moeten 2 keer optreden. Okay. Maar dat is al raar, want als je als rapgroep, weet je, of een urban muziek, whatever, je knalt gewoon 1 keer en dan is het klaar. Weet je, 2 keer, dan moet je 2 keer een climax gaan bouwen en dat is gewoon heel moeilijk. Dus op een gegeven moment, we kwamen daar aan, het kaliber kwam, dit en dat, het was stampvol. Dus op Curaçao was dit, zeg maar, het bewijs van, hé, jullie zijn er. Snap je? Want we weten niet wat er gebeurt op Curaçao. Want Curaçao had je al die andere goede rappers ook. Weet je, die local rappers die waren gewoon super goed. Weet je? Dus wij komen daar aan, weet je, uit Nederland van oké, bon. Het feest was stampvol. Right? En we moesten een impact. We hebben opgetreden. Oké, bon. Je kent onze mensen. Ja? Ze komen, je weet zelf. 1000 diep. Weet je, die draft. Dus iedereen staat zo van, wauw. Het was wel een schuimparty. Maar iedereen stond daar van, oké, we hebben 1 ronde opgetreden. En we dachten van, hé, wat gaan we nu doen? Ja. Hoe kunnen we nu knallen? Want de mensen hebben al gefeest en ze vonden het geweldig. Oké, bon. Dus we moesten rondom het zwembad, zeg maar, moesten wij optreden. Dus iedereen stond daar. Zo te kijken van, oké, wat gaan jullie nu doen? Weet je wel? Tweede ronde, wat gaat er gebeuren? En dan moet je eerlijk zeggen, dat water, dat was gewoon hoopie vies. Dat is gewoon oud. Volgens mij was er geen pomp. Dat ding gewoon werkte gewoon toen al niet. Ja. Anyway, Musicanta, ik denk dat wij het nummer van Mire mucha cana pasa, subur patatur manda, que donga roge donga wega uting de rechitin tatus que tanomita, dat hebben we gezongen. Als eerste nummer. Dus wij gingen zo, we gaan dat doen, we beginnen daarmee, dit en dat, bla bla bla. Maar het is een rustig nummer, hè. Dus wij dachten van, oké, hoe gaan we knallen met dat ding? Brother, we zingen. Ik zie Mega, weet je, de grote van de groep.
Hey, die dude springt gewoon in het zwembad. En het water was gewoon vies. Die dude springt in het zwembad. Ik dacht van, Ja. wel, Je moet volgen. zal je vertellen? Ik heb niet gevallen. Ja, dat ook niet. Maar de menigte wel. Ja. Iedereen sprong in het zwembad. Met een dress, weet je, toen de tijd stond je figure van Nautica. Juist, ja. Hey, iedereen sprong in het zwembad. Dus ik dacht van, wow. Weet je, en voor mij was dat zo impactvol. Want zo zie je als rapper hoeveel invloed je hebt. Hè? Klopt. Zonder dat je het weet, Klopt. hoeveel invloed je hebt. En Meger is gewoon in het water gesprongen. En iedereen weet dat het water Is gewoon Megan niet misschien fris de, is. is hij misschien de gekste van de groep? Hij is sowieso gek van en die mensen gingen hem nagooien. En mensen zijn gewoon in het water gesprongen, campagne met kleren, alles gingen ze. En die mensen gingen los, weet je wel. En ja, en voor mij is dat impactvol, want Toen begon de schijnparty eigenlijk. Toen begon de schijnparty. De schijnparty was binnen en je had de mensen die, weet je, dus de mensen die al in de schijnparty waren, oké, boom, zeg. Maar je had de mensen die van, oké, dat was wat kaliber, dat was graag, dit en dat. Die stonden buiten, want ze gaan niet binnen in de schijnparty. Ja. Toerenboelen, ja, maar dus ze gingen gewoon allemaal in het water springen, weet je. En dat was geweldig om te zien. Ik dacht van, nou, no way, ik ga het niet doen. Maar voor mij was het gewoon zo impactvol, want zo zie je dan, weet je, als rapper of als whatever mens zijn, dat je invloed hebt op anderen. En zo zie je ook hoeveel invloed je hebt op andere mensen. Dus vandaar dat dit gewoon echt een van de momenten in onze muziekcarrière. Je had het net ook over 2 keer optreden. Ik ga ervan uit dat dat ook een periode was dat je niet echt money kreeg daarvoor. Ja. Hoe zat dat nou? Kregen jullie dubbel betaald of? Oké, nou, de tijd dat wij dubbel gingen optreden, werden wij gewoon het minst betaald. Ik heb gewoon voor 100 gulden opgetreden. 100 gulden, wij wonen in Amsterdam, we moesten helemaal naar Tilburg, voor 100 gulden. En we moesten betalen voor onze DJ en onze danseressen. Deze game is geen grap, dus want kijk, wij zijn niet van internettijd dat je gewoon iets op YouTube kan zetten en dan blow je op. Wij moesten gewoon werken. En we moesten gewoon echt investeren. Dus we werden 100 gulden betaald. Een keertje zeiden ze van, oh jullie waren studenten en je had toen 40 korting op de OV. Oh nee, dus jullie krijgen 40. Hebben ze 40 gulden van die 100 weggehaald en 60 gulden aan ons gegeven. We hebben gewoon een keer opgetreden in Utrecht volgens mij. En dat was gewoon gratis, want we dachten van we moeten onszelf wel promoten. Juist, En op een gegeven moment dachten we van oké, laten we gewoon dit doen, weet je, dus dan kunnen we onszelf promoten. Het was voor niks, we gingen gewoon gratis op doen. We hadden onze show bedacht en alles. En de promotor of de organisator van het feest, die had ook andere feesten. Dus die had mij gewoon 3 flyers gegeven. Dus, en ik was gewoon flyers aan het zeggen, oké, die datum, dat feest, kiko, blablabla. Andere feest, dit en dat, blablabla. Oké, dus toen dat afgelopen was, dacht ik van, nu gaan we optreden. Wij waren gewoon 15 minuten opgetreden. Wij waren aan het springen, aan het dansen, stoer doen, dit en dat, blablabla. Maar het publiek die deed gewoon niks. Die stond gewoon daar te kijken en op een gegeven moment werden ze best af. En wij dachten van, wat gebeurt er hier? En op een gegeven moment, na ons optreden, kwam iemand naar ons toe en zei hij van, hé luister, we hebben jullie niet gehoord. Ik zei van, hoezo hebben jullie gehoord? Hij zei, alles stond uit. Dus ze hadden alleen maar de monitors voor ons. Dus wij waren gewoon aan het optreden, in ons ding. Niemand hoorde niks, dus de speakers die waren gewoon uit. Die stonden gewoon uit. Weet je, dus dat zijn dingetjes die wij hebben meegemaakt bij optredens. Maar de 2 keer optredens, dat was gewoon toen wij gewoon heel weinig gedaan werden. En misschien kregen we bijvoorbeeld, toen het een beetje, toen we populairder werden, dachten we oké, weet je, dan geven ze gewoon 500 gulden. Maar jullie moeten wel 2 keer optreden. Weet je wel, dan moet je 2 keer een impact gaan creëren, weet je. Dus dat was gewoon heel lastig. Maar hoe doe je dat financieel dan? Want je hebt wel uitgaven.
Jullie moeten opnemen, moet gemixt en gemasterd worden. Clipshoots moeten worden geschoten. Nou ja, toen de tijd, nou ik zou je eerlijk zeggen, wij hebben al ons geld, ik heb al mijn deel van het geld gestoken in de studio. Want ik had de studio, ik was een producer. Ik was als laatste bij Kaliber gekomen trouwens. Ja, dus ik was eigenlijk engineer voor hun en producer. En daarna ben ik gaan rappen met hen. Ja. Maar wij zagen het gewoon van luisteren, we moeten hierin investeren. Ja. Weet je, dus we moeten in onze kleding investeren, we moeten in onze danseres investeren, want dat geeft jou een extra edge, ja, als entertainers. Dus we zagen het als investering en alles wat wij binnenkregen, wat we eindigen dat wij binnenkregen, staken we gewoon weer erin. Juist. Weet je, in onze shows en of opnames, et cetera, et cetera. Dus toen de tijd had ik een 4-tracker, dat is gewoon zo'n ding met een cassettebandje. Een cassettebandje, ja, het is sowieso stereo. Juist. Dus dan je hebt een A-kant en een B-kant. De A-kant is stereo, er zijn 2 kanalen links en rechts. En de B-kant is stereo, links en rechts. Maar als je dan in een voortrekker zet, dan heb je dan 4 opnamekanalen, 4 monokanalen. Ja, dus zo werkt het, zeg maar. 4 op één kant of? Nee, het is alleen maar 1 kant. Oké. Het wordt alleen maar 1 kant. Maar dan wordt het 4. Dan wordt het 4 kanalen. Ja. Dus zo'n voortrekker hadden we. En we moesten muziek erin gooien. Dan had je 2 kanalen over. We gingen stemmen opnemen, 2 kanalen. We dumpten het op een mini-disc. Ja. En dumpten terug, weer 2 kanalen. Dus einde van de dag hoor je alleen maar in de mix. Dus zo zijn we begonnen met dingen, weet je wel. En ja, nou, maar we gingen verder investeren. Ik ging ook investeren in mijn studio. En op een gegeven moment, nou ja, het is Atari verhaal. Ik heb een Atari gekocht. En toen konden we zeg maar hard disk recording doen. Weet je wel. En zo begon het balletje te rollen. Maar gewoon het geleidelijk aan ging het. Dus, en het was gelijk dat wij ons ook ontwikkelden als artiest zijn. Dus, ik zit nu te luisteren en te denken tegelijk. Naar wie keken jullie op als Kaliber, zeg maar? Ik zal je eerlijk zeggen, er was niemand. Daarom. Er was gewoon, Ja. er was babbeling muziek van MC Pastor Ja. en Moortje en DJ Mammy. Ja. Ja. En dat was een hardcore babbeling muziek. Ja. En wij wilden iets anders doen. Dus wij wilden als babbeling muziek maken, maar toegankelijk voor iedereen. Juist. Dus niemand deed het, ja, in Nederland. Ja. Want hier waren de groepen bezig. Oké. En ik zal je heel eerlijk zeggen, ja, de guys die hier bezig waren, ja, die waren gewoon ver. Maar wij wisten het niet toen natuurlijk, maar de wereld was wel groot toen. Ja. Snap je? Dus Maar zijn het bekende namen van hier? ja, natuurlijk. Je had Basic One, je had Oh ja. Soul Ja. Dreams, Oké, ja. dus je had Double the Trouble. Dus al die guys Klopt. die waren gewoon bezig. Klopt. Ja, dus, en je hebt ook van die andere hip-hop groepen. Zij waren allemaal bezig en ze waren local, maar ze waren wel verder dan wat wij wilden beginnen. Klopt. Dus, en we hadden ooit een demo gemaakt. En dat was op een cassettebandje toen de tijd. En ik weet nog, ik kwam naar Curaçao in de kerst. En ik dacht van oké, weet je wat, ik neem die demos mee, ik ga naar radiostations. En dan ga ik het even promoten. Ja. Want wij dachten dat wij heet waren toen. Wij dachten dat wij heet waren. Dat was voor Baya Beach en alles. Voor dit. Oké. Dus wij dachten dat wij heet waren. Dus wij hebben opnames gemaakt op die voortrekker, wat ik zei. Ja. Cassettebandjes gemaakt, dit en dat. Ik had een doos in mijn koffer. En ik ben hier gekomen. Mijn ouderlijk huis is in Santa Maria. Dus ik reed vanuit Hato naar Santa Maria. Basic One kwam langs. Double the Trouble kwam langs. Terrence Dream kwam langs. Hé broer, ik ben met alle cassettebandjes teruggegaan naar Nederland. Ja. Ik heb al die boys geroepen. Ik zei guys, we moeten terug naar de lab.
Ik heb alle bandjes, ik heb niemand een bandje. Hoeveel stuks waren er? Volgens mij had ik, volgens mij was het 50 stuks of zo. Oké, ja. Ik heb geen enkele persoon een demo gegeven. Ja. Ik zei, guys, back to the lab. Ja, want er zijn een paar boys daar, ja, op het eiland en deze guys zijn gruwelijk. Ja. En zo hebben we ons concept een beetje verfijnd en alles. En nou ja, goed, dus weet je, omdat niemand deed wat wij Juist. daar, weet je, in Dan moet je Nederland het zelf deed niemand, ontwikkelen. dan moet je het Ja. zelf ontwikkelen. Ja. En terwijl hier de boys al daarmee bezig waren. Klopt. Want ze hadden al tracks op de radio, et cetera, et cetera. Dus de bobbeling muziek was meer geraffineerd, weet je. Dus, en zo zijn we terug naar de lab gegaan en ons ontwikkeld en dan weer, oké, bon, we zijn ready, nu gaan we weer knallen. En ja, iedereen moet gewoon even staan en kijken, eventjes. Vind je dat een nadeel of een voordeel nu dat je eigenlijk op internet al kan zien wat er hier gebeurt op Curaçao, als je in Nederland doet? Het is een voordeel voor de artiesten. Want Ja. er zijn super goede artiesten die geen kans krijgen. Ja. En hoe de media nu in elkaar zit, dan kan je zeg maar, met heel weinig, heel veel bereiken. Ja. Ja, je kan gewoon een telefoon pakken met een camera en je dropt een videoclip en dat is niet belangrijk. Onze tijd moesten wij 12.000 euro minimaal neertellen voor een videoclip. Ja? Anders wordt dit niet eens gedraaid. Ja? Dus, weet je wel, dus Het is wel een prijs. ja, dat is geen grap. Dus daarom kunnen heel veel rappers, zeg maar, toen de tijd, die extra edge, Ja. ja, dan kan je het niet bereiken. Je bent goed, je bent super goed, maar ja, als je niet de centjes hebt om de videoclip neer te droppen en alles, dan gaat het niet. Nu kan je gewoon iets opnemen, gewoon in de buurt. Klopt. Hey, en je hebt een beetje lekkere muziek, het knalt. Klopt. Je krijgt views, je krijgt centjes. Toen de tijd niet. Als je geen videoclip van 12.000 groot hebt, niemand gaat niet eens naar de ding kijken. Ja. Weet je, dus dat zijn de voordelen. Ja. Mijn inziens is er wel een nadeel. De struggle maakt je hard en Klopt. maakt je goed. Klopt. Ja? En het kan zijn dat artiesten nu, ja, die het verhaal dat ik jou vertelde net, niet hebben meegemaakt. Klopt. Ja, en dan sta je wel voor 10.000 mensen. Ja. Wat ga je doen? Snap je? En dat is eigenlijk het nadeel van Ja, ik hoor de